Hij Nee, is er wel. hij is nu weg. Peter? Ja. Is hij weg? Ja, ze is weg. Oké, dank je. Let's go, want we hebben nog 2 interviews, hè? De assemblee en die andere. Dus, Oké, je hoort het geluid, dan gaan we live. Over Oké. 23 seconden. Zoveel, oké. Yes, Ra. Dank u. Dank u wel, studio in Nederland, voor je medewerking. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Een van harte goedenavond. Wij zijn vandaag met Cultuur TV als station Penoit Unele op visite bij mensen die een rol van betekenis gaan spelen in de Surinaamse politiek. Eigenlijk is het niet een al te beste woordkeus. Ik moet zeggen, die al een rol spelen in de Surinaamse politiek. Ze hebben zich verenigd, wat wij aan de ene kant zien losraken, zien we aan de andere kant samenkomen. Deze 3 heren die tegenover u thuis zitten, zijn om te beginnen, ik denk bij u thuis rechts, de heer Ravenberg, ondervoorzitter van de politieke partij Wie Sranang. Tegenover hem hebben we de klokkenluider, de rebel, de moeilijke man die altijd aan de boom schudt gedurende de afgelopen 4 jaar in Suriname, de heer Nankousine, voorzitter van Wie Sranang. En naast hem hebben we de heer John Samuel van de politieke partij De Nieuwe Wind. Mijn heren, goedenavond en welkom bij Cultuur TV Internationaal. Goedenavond. Dank u. Ik vind het geweldig dat ik u alle 3 bereid heb gevonden om met mij van gedachten te wisselen over uw gedachten. Ik heb het in de introductie gezegd, de nieuwe kid on the block, de heer Ravenberg, ondervoorzitter van Wie Sranang. Sinds wanneer bent u dat? Ja, mijn naam is Steve Werner Ravenberg, geboren 8 september 1964. En ik ben bij de oprichting van Wisranang deelgenoot geweest. Dat is op 20 november 2020. En na de eerste vergaderingen die we hebben gehad als bestuur, zijn de functies verdeeld. En alzo ben ik dacht na een jaar na oprichting benoemd in de functie van ondervoorzitter. Ja, ja. Dank u wel. Meneer Samuel, u heeft het gehoord, 2020, 5 jaar is Wie Sranang oud, als je af mag gaan op de woorden van de heer Raven. Als we over leeftijd praten, dan we nog niet praten over oud zijn of jong zijn. Maar ik vind het redelijk rijp genoeg om deel te nemen aan verkiezingen. Want vaak heb je partijen die pas dicht bij de verkiezing naar buiten komen. En pasgeboren partijen die soms zelf in programma's hebben. Maar dat het in 2020 is opgericht, betekent dat het een doordacht moment is geweest. Ja. Om echt naar buiten te komen met concrete, misschien, laat me het zo zeggen, zaken, feiten die zijn gebeurd en zaken die hebben gemaakt. Dat een nieuwe partij weer onze land mag verrijken. Ja, oké. U bent van de politieke partij De Nieuwe Wind, want Nieuw Wind die wil het anders hebben in het land. Wat is uw beweegreden geweest om de politiek in te gaan, meneer Samuel? Ik ben altijd een sociaal vaardig mens geweest. Van kinds af was ik altijd daar. Ik hield niet van ongerechtigheid en ik heb gekozen om anderen de hulp te schieten. Maar om het gemakkelijker te doen, bestaan er staatsmiddelen. Om aan de staatsmiddelen te komen, moet je via de politiek doen.
En dit moet wel duidelijk zijn. Ik Ja. ben een oorlogsslachtoffer geweest tijdens de Binnenlandse Oorlog. Oké. Ik wou bankdirecteur worden bij DSB op Mungo, maar die bank is niet doorgegaan omdat de oorlog is gekomen. Toch? En vanwege het feit dat het gekomen is, heb ik vanaf klein af tegen mezelf gezegd: nooit meer dit. Nooit meer dit, geen oorlog meer in mijn land, geen ongerechtigheden meer. Ik heb mezelf gevormd als kind. Ik heb met mijn droom gelopen om te zeggen van het moet anders gaan in het land. Want vanaf de oorlog heeft me van mijn comfortzone weggehaald. Ik moest in een vluchtelingenkamp zijn. En het is, ik wens het zelf aan de tegenstander, of als je kan zeggen vijand, wens ik dat niet. Het is niet goed om oorlog te hebben in een land. Vandaar dat een van mijn rijkste boodschappen wat ik heb in mijn leven in de wereld is vrede voor allen in de wereld. Ja, duidelijk. Ik kom straks met nog meer vragen op u. En gelooft u mij, ik zal u alle drie het vuur aan de schenen leggen vandaag. Meneer Napoussin, goedenavond. U bent bekend met radio en televisie, maar daar gaan we het niet over hebben. Waar we het wel over gaan hebben, is het feit dat u de afgelopen 4 zoveel jaar het Surinaams volk bewust hebt gemaakt. En toen hebt u besloten om de politiek in te gaan. Dat klopt. Waarom? Omdat er niet naar u geluisterd werd? Of is er een andere reden? Je begint als een activist, de politieke persoon in een keertje activist genoemd. Er zijn een aantal redenen ervoor. En je weet, om bepaalde doelen te bereiken als persoon voor de natie, hebben we besloten met een paar leden van ons, want het is mooi, het is een leuke beweging, maar laten we naar een politieke partij gaan als wij dus eigenlijk ook daar zitting willen nemen. Dus die speciale coalitie te zijn, maar dan is in de oppositie te gaan om een stem nationaal en internationaal te laten worden. Oké. U bent een van de weinige mensen in de Surinaamse politiek, meneer Napoussin, die ervoor kiest om, als u met het volk praat over politiek en politieke zaken, Sranatongo te bezigen. Is dat een bewuste keus? Waarom doet u dat? Wilt u... In Suriname. Want we lopen Sranatongo moro. Het is helder naar de mensen toe. Ja, wij verstaan aan moro. Toch? In de Surinaamse samenleving, heel wat mensen praten Surinaams. Toch? En ik kies meer voor Surinaams, dat het goed begrepen kan worden. Dus dat is duidelijk. Dat is een compliment voor u, dank u wel. Dus, idee, we nyamsta in Sranatongo toe, dwars door alles heen. Ja, af en toe nou tata mak sabana sebere ook. Sa ulom taka vooral nou aan de motor Sranatongo. Ja. Betreffende goede Sranatongo. Sontrong minemang de actie richting naar een bepaald persoon. Dus in moment die vier taka actie die fit mit piti, aba occasie voor piti actie. Ugo in Europa makandra olangak bawant na tumu angap chinso libete fosi a momenti doro tak des makan gogo plaka go flogo in apchin camera. Olanga Europa makandra disi tisi fesi tis gestalte olanga seli Zeg maar, als optie. net als optie ja Europa makandra ja. Wat in Bodo de lukuma sana optie ook doen. Oké. Ja. Wat aantal moon geleden, isabi zeker begin van jaren dan, totdat dan bij de moro ook toe betrokken en met die informatie. Want daarvoor dan natuurlijk voorzitter de bezig hangen de man samen de optie idee. Dan utagi pakas 60 minuten terug zo, dan zijn we in een bepaalde wending, versnelling. En daarbij ubes don lukutaki oké, want zo breed mogelijk draagvlak. Dus op die zijn inderdaad is in de orde van 12 partijen die weten dat oké, uwani voor de alternatief in Suriname. Ik moest zeggen, even luku, de afgelopen verkiezingen, de Chitaki toeblok in Abi, die bijna
is de melie zitten en achteraan die dat die mij blij stuivertje verwisselen. Toch? Daar want we niet dat wij go dus wat PPR tabo bombaka. Dika de PPR heeft snel dus de matataki e panawang na trabajo en de matap aptiki pa politics dat de strafa voor dat je na stem verdacht dat je dat trawang is door aptiki zijn. Maar ontaki je moest afgaan een alternatief zodat in na politiek veld je zit in concurrentie maar kan je more optie dat staan de kampo testing maar natuurlijk in zorgutaki je abwa alternatief sang ade onderscheidelijk voor attract. En dat na de takisam bede hoe kan zorgutaki door sopana en natuurlijk alla vormen van samenwerking, naar voorbereiding om met samenwerking. Er abi probleem. En we staan ook toe dat die in attraject voor optie. Om staan de wat dat die. Maar toen ik terug zeg hoe beleid zal attraject dat die optie motor vanuit elkaar staan we terug. Want dan is de schrijf die we abi vergadering dat je staat kan morgen partij want zullen terug. De aannaam. Het tegendeel als dan ik iets van bepaalde wending, bijvoorbeeld de partij die toch bedoelen en daar abonnen is, de store dat die de service bezig, de worden registreringsrecht en nu allemaal sabi dat optie naar een serieus kandidaat op veld. Matra Samuel, John Samuel, voor Anu Winti. Basra Ravenberg tak Johnson de taki kan de twarfu partij bede na makandra maar noya so mesi two partijen don na makandra samsanga de tra. Amos de duidelijk dat wis ook na wang optie naar een orgaan, een neutrale orgaan. En vanwege het feit dat optie naar een neutrale orgaan, dat nog een tak alle partijen nog moet met een huiswerk voor jaren kandidaat komt bij een voor alle partijen mag met een huiswerk. Ja. Maar uiteindelijk het resultaat dat gezamenlijk we doen als aan in optie. Dus zou het doen hoe de bezig en verzamelen. Amos de ook te duidelijk dat hoe de bezig gaan hebben. Je moet aan een interview. Zeker. Hoe de helemaal open is dat. Gelukkig. Je begrijpt dat. Dat is nog een probleem. En met dat den collega's ook te garanten, want we zijn drukdoende bezig naar een workshop. Mooi. En de trappartij ook te let palu. Je begrijpt? De man ook te de bezig. Dus dat nasa niet aan het nou een probleem, maar het ja moment is. Oké. Maar momentan. Maar de man de. Ja, hoe de. Prima. En aan de deur dat we daar met VP partij. Ja, klopt. Oké. Dus na aan Omdat die nog is je wel eens wat je zo nodig. Dus alle administratie van alle de VV partij saja nodig. Daar is toch wel eens wat voor alle de partij, dat is ook wat voor de partij. Sabina traktantoren dat is het doa ook nodig. Ook de krom we in de praxeri, agron praxeri voor UNO. Toe luku sepsa ina kondre noya so de afgelopen voorjaar, dus voorjaar sang sano baka voorjaar het chinso. Masranan kusing seti wan bon naki jeng rigeri te ute anop chinso dat we zelfs bang waren dat hij zou verdwijnen uit onze gemeenschap. Godzijdank is dat niet gebeurd. Hij moest wel eens even onderduiken, maar goed. Ade, nou minder etenu lobe en uwan dat hij moest staan nou minder. Maar we zitten aquí walo chin partij op trawe goro kanga makanda chistrobik mopo trawan lufu dis ala son kuriasani in nasrana politiek no ya so. Maar we luku de bidi partij like VHP na Pochelhul dat de partij dat die tang hori de schreefie leki partij. VHP is niet versplinterd. Pochelhul is niet versplinterd. Als je kijkt naar partijen als de NPS, de ABOP, de BEP, de enzovoort, daar is er een sprake van enorme versplintering. Bijna van 30 partijen per Tramande Boyd, zeg maar de Hindustanen en de Javanen. Is dat een vloek of een zegen, meneer Nankoezing?
Mira, sabe, if nou een vloek of nou een zegen. Maar morgen met nou een ego-probleem. Zo. Nou een boe ego-probleem. En als je tijdens onderhandelingen, je staat kaartneem voor partijen. Maar we zien dat eigen ego voor bepaalde politieke partijen, of politiek man die politieke partij. De man saka de ego. En eerst ziet dat de man belang naar de familie belang, toch? Dan nummer 1. Maar uno, u peru schreef je een nationaal belang. Ja. Daarom is je de 5 partijen en andere partijen zou komen. Onder meer zeker 3 partijen nu, toch? Onder wie zijn naam, Samir Kadene. En wie de man kandidaten, dus de man kon in Wisrana accommoderen toe. Dat zijn 3 kleine partijen, gemeenschap zijn. Maar mi wana a samenbundelen na een gemeenschap toe dat alle zeepen a gemeenschap apwamchi mankeri tak ute drapen. Maar we zien dat man lopate op de veria sanga das de guantorarica. Trouwen wanya steek banono de trouwen denk ik dat auto minister na president. If we pentu zetel over een partij na ons. Moet ik 3 ministeren voor ambassade. We zien dat aan die onderhandelingen. Ja, nee, maar als ik de inzichten krijg, dan moet ik 3 ministers krijgen. Maar dan moet ik en mevrouw die moet daar gaan en mijn man moet daar. Ja. Dat is aan ego. Ja, maar ik ben aan het tijd. Zelfs ik zeg aan die. Ik heb nog even naar die stap politiek. Daar met de dingen dat ik met Herberg en Bout en ik de sanse ben niet al die. Misschien zolang Herberg vaker dan stalig Bout is ook stalig Herberg. Het is niet makkelijk als voorzitter. En we onderschatten voorzitter. Daarom noemen we ook wat voorzitter zijn onderhandelen voor de tramai fles voor kota pressie. Dat is zo eigen ego-probleem, maar dit probleem. En we denken dat we politiek het bos, omdat we eigen belang krijgen. En ik nog niet die, van mechanisme, die elkaar met elkaar chaparas. De laatvernietigers, die zijn constant bezig hoe schakelen, voor een soort karta, heeft naar een kapitein op het drap, heeft naar vrouw op het drap, heeft naar assi. We beleggen wel eens uit dat we pakken karta in effecte. De mij doodstaaf nog, dat pedem op de karta, pedem op het assi, pedem op het 3 naar 2. Dat is mijn begrijpsamentakje. Dus je hebt een bepaalde groep in een samenleving, de man hoort, alles aan dat je eigen horen, met je tapjes, met je tapjes. Maar intussen is het flora, dan gaat dat mijn gasane begrijp. Als hij zegt, zat op het top. En ze blijven accepteren. En we lopen kan trui, we lopen kan vragen. We lopen kan wat toe pakket naar wat toe bruine bonen. Is dat toch? Maar dat naar de politiek die unu tenminste. En dan ook we schrijven dat keer. Een manchef zou ons begonnen naar de Suriname. Een manchef kom herhalen. A denki. Toch? Hoe een Suriname moest komen begrijpen dat keer nog. 25, mijn 25. En met dat herhaal, next mappel is een nieuw grondwet, een mama-wet. Nota katori dat Johnson. No, ik dan maar onderschatten wat met takke carrière van me langer toe met takke. Dus, en dat is wat de de partij die staat de no de, toch? Met dat kan we stemmen, maar we gaan 25 mei de nog krijgen. Want ik heb ze 4 tot 5 jaar, zelfs 7 jaar, hè. Heb ik ze voorbereid wat er gebeurt met ze. Dus nog anders gaat dat aan het. Nee. Maar ze samen wel. Wat sang de aan de orde, want we sabat drinken voor nu, hè? Ideologie voor UNO, sambondro komen bij elkaar. Op die tijd mee, als je toe passie voor samenwerking, samenwerking. Wat Ani optie. optie? Van Satake, optie aan een afkorting. Dus je kan je eigen interpretatie. Toch meer fouten die kan interpreteren. Zomaar dat nog een optie. Je dat nog een optie die Suriname, optie voor Suriname, optie. Toch? Dus ontwikkel je out of the box. Waardoor je sang global partij, dat je fatty, je ja en out naar je party. Vandaar dat een kaart zo optie. Oké, maar je kan vullen in by one. Ja. Porque morgen maar bisrana Optie is er dan. optie bisrana. Optie gewisseren. Optie bisrana. Oké, leuk bedankt. Want toen zijn het in Suriname nou ja zo. Eerst argeren Santoki Brunswijk. De man waarmee kwam broodje is de deco. A plan voor een broodje ben dekbaar u verstaan.
masra santoki wani meka brochi winstere kon dat na wanstani wantrasani na taki denga arama teki akabit sawe kari betwes kabit sobu apis pulang sawe krutu abra kaya na ngasarana tigri de kaya na ma teken wan kon ma fasi Sarema Kari het uitvoeren van beheersdaden op een stukje betwistgebied wat wettelijk eigenlijk niet kan. Maar de Sifa de Fransman teki, dat den go take to Lexo. Gas and oil, if de makare, oil and gas, wichi waswasi, nee, was bodo. Pa optie e praxeri fudentori disi. Masra Samuel, ko begin na afos actie. Garantani. Ik denk dat me vind wel jammer. A president is zo keer op keer op verschillende manieren. Waar man op respect die aan mandaat voor het presidentschap. Maar dit is einde van mandaat. Dus daar man bij man voor rekening en sabi. Dat kan nou een wonderstok ook in die grond. Eigenlijk nou hebben dit op pressie. Hoe goed er is dat den verslag van man met een volk te beoordelen. Van Achara Kondre en van Achara Kondre. Ding gevestigde politicus en politici in Suriname met taking. Ano adis regering wang ala de broka hier van de van Kondre. De tek onafhankelijkheid, maar de nog stort desmenti pot de isri, pot asrent en asmenti boom. De broka fundament van Kondre. En die fundament dat broko, a Kondre no man bouw, wat also no man bouw dat man broko van de wat also abi bouw dat man boom van de. Sernang ap man nieuw van de van nodig. Omdat de man is met afspraak na feest, dan de strefi, dat successief, de man is dom, dat de mopo, dat trawango, en dat is dom, at mopo at trawango. Well, lek faitaki, de man met abroki, wizis maulas libi. Ik ga me vinden jammer. Me vinden jammer. Yeah. Bepaalde negatieve sani in een taki, omdat de man, de versieke volk zodanig, ik geef dit man money, zelf voor 100 SRD, want man kan snap dat de man dat zegt. Hoe criminaliseer je omdat je spreekt de man tegen? En dan niet eens een persoon je spreekt tegen, naar een functie, naar een manier van aanpak je spreekt tegen. Yeah. Zelf dat tegen taki, in de defense aan dat. Yeah. Wel, optie, naar de jonge politicus die zien. Uno de desma, sa u ati, me briben zo, dat me met me. Dit op een juiste pressie, hoe jara volk wordt op een trapressie. A pressie pe afvolk je verdient voor de. Want het kan niet zo doorgaan. De man verziek a kondre. Tigri gebied, no maar de man liep alles aan. Ik ken persoonlijk meekbaar in mijn functie als diplomaat. Bij mij kon een vergadering. Bij de gesprekpartner, ik gebruik een verkeerde kaart voor Suriname. Dat er naar de delegatie, ik geef aan dat door Opogwe, ik ben gebruik aan juiste kaart. Op het moment door de Opogwe, dat is een durf Opogwe. Onze diplomatie is zwak. Daarom trakonderen en vertrapt kunnen. En dit van dat moest gewoon stop. Oh. We zijn zwak. Helemaal zwak. U begint te klinken als meneer Nankuzing. Alsjeblieft, kami barada una Suriname en uno na mangsa adi en naki akondre. Ja. Dat meneer, dat minister voor uno voor buitenlandse zaken. Trong, voorzitter voor OMS, mi attacking na mi woord. A minister, I durf je stak de man is na shame. De kan waka overlijks zoals op een positie. Want a traman trek je terug. Maar je vergeet het dat een minister is. Hij bent gemengd in surfen en verschillende corruptieve sani, duidelijke sani. Aantekeningen D, aanwijzingen D. Toch je puso aan mango, lek kandidaat. De man is na shame, dat in Seranto. Na drie ai. Hoe gaat dit een functie dat je zat dat je niet gedragen hebt. Maar ja, hoe dat je voor bekritiseer op zich. Hoe dat je dat je optie, sa optie. Abgisernang na taki ulusang
Dit in een organisatie die opzoekt, in een bundeling die wano man say goleri. Una man san sabik batak teus don dat we sa precies kaba saumus do fago bungi land en volk. Mooi zo. Bepaalde man nga yung partij e goleri. Na partij yung ma de verstaan po uno de na ambtenarij aan een onderneming, aan een politiek jaren gemaakt. De kans is groot en vele kijkers internationaal zullen het met me eens zijn dat de verkiezingen, er zijn 3 mogelijkheden als je het mij vraagt als verslaglegger. De politieke partij die nu aan de macht is, kan winnen. Er kan verschrikkelijk gefraudeerd worden. Vaker gezegd. Juist, heeft de heer Nankoesing inderdaad vaker gezegd. Of de verkiezingen kunnen niet doorgaan. Welke van deze 3 net genoemde aandachtspunten hebben tijdens jullie vergadering aandacht gekregen? Ik wil het belangrijkste aanhalen voordat mijn collega's praten. De zittende, zij kunnen winnen, Ja, ze kunnen frauderen, of het kan anders verlopen. Ik wil het volk van Suriname bij deze vraag om het anders te laten lopen. Want en op die dag heeft niemand een zetel. Er staat de 0-0. Met asser naar volk, met een keuze. Die wan heel trasani. Dan de 50 jaar is aan Longja naar Baka. Die wan tijd die asser naar volk. Dat kondre die zie. Nou wan miljarden kondre. Maar de man zei sturen beperking tot miljoen. $1,000. Wist je nog hebben in je zakken volk van Suriname. En nog poor money. Maar de man sang etjara kondre. De meki kisa gevoel. Lik nou een fortuin. Fortuin de morlik dat die. Ja. Maar wat leider van nodig. Ja. Zijn mek verstand. Met amoni voor moet evalueren. Baka. Met omstap taki. Wang SRD na wang SRD. Dus met aksa volk bij deze. Samen met de collega's mee. Hoe zorg de man die zie. Dat aan het ding is bepaald, maar naar volk is bepaald. Oké, mooi gesproken. Meneer Nankoesing. Me wat Ja. wansani. Ja. Als er na volk die ze moest konstabi wansani. Yes. De mensen die mij potin onode. Zij zijn nationalisten. Zij zijn anationalisten. De mama artigi mama saranang. Dat de volk moest go actie. De mensen wakana gaan 3 voor paspoort. Samen tak altijd. Wano wa OAS ono sa. Dan is het paspoort ude dat. Ja. Wano kandidaten staat de nono de ta place. Mine taki wan. Alam iedereen op bescherm. Dan om een nationalisten om een DNA-leden is toch. De awo yo yagi, yo shi ome de minister DC, sa de no, sang, echt, de man tak, hey, de man doa sang israna, de man lobby israna, ni ras de lobby israna. Sorry, echt, se geen nationalist, sraman, met take via cultuur TV die. E puno stap saletu. Acendo se uno, de no va Holland mono, wat Holland no operatief de mono. Yo shide na Zwitserland, walo ili dape, walo ili Spanje, walo na Santo Domingo, da mina na yu, wat trakruteri jabaka, peto teme migado mi las mi stem tapu opsu, mi stem tap Rafa Berg, mi stem tap meneer Samuel, mi stem tap mevrouw Matadin, of mevrouw Sadio, of meneer Tops, dat udah optie na uno. Dat de jongens nog andere optie extra na. Yes. Dat we gewoon tegen. Oké, mevrouw Ravenberg, contact taki afvallige Archie. En u weet dat de Surinamers, er zijn meer Surinamers in het buitenland dan Surinamers hier in Suriname. En ze luisteren en zijn beïnvloedbaar door hun families in het buitenland. En ze luisteren naar de GOE-mandaat. De GOE-regeermandaat. Dit zijn ook jonge mannen, fris, sterk. Hoe willen ze? Young kids on the block. Hoe gaan naar de mensen, hoe gaan met de comfort tegenwoordig. Saya doen aan Tigiri. Tigiri na sowieso lefa une senta mano na tigre pa pondere. En dat want aki if na diplomatiek dat wel op andere manier we zorgen dat Tigiri de kom baka na steepstaan. En als het op een conflict uitloopt? We hebben in het verleden al een situatie gehad toen president werd. Een gewapend conflict bedoel ik te zeggen hoor, sorry. Ja. We moeten iets uitsluiten. Oké. We moeten niets uitsluiten, maar ik heb om maar ponderen
kami pwede, alatro namang napaka-absolute para kering. Saya dat moment na kumbal lang, buti ko iskote pa. Alam mo sa pata. Ja, baka arakata. En president sa de ba. Okay. Yera no. Once trans no wan fodri no kamisi. Sa faya no de. Faya tru na a zogenaamde Front Conversitori. Para is een verkocht stukje grondgebied binnen Suriname. Verkocht. Met geld. En de regering die flirt met de gedachte om boedelonteigening een feit te laten zijn. Hoe denken deze heren in hun politieke ideologie over deze zaak? Aan wie kan ik deze vraag? Meneer Pijn, sabi tak na wayaring pa met nakasanis. Sorry. Yeah. Na wayaring pa met bereis ma para koroni na nga En op dit moment moet de heer Samuels eventjes een sanitaire stop plegen. Dus tapataki disi mi makkelijk. Want we vergoed je voorouders wie zou mogen uit Afrika, dan moet ik kwam Afrikaan. Dus we moeten kwam slaafnikom. Dan want toe grappenmakers dat de denki dat de change sani dat pe brudu fadon pe yeye e bari pe stane kari. Dat spano kan kom wat is dong na 44 of 43 dokken maar sabong dat je tek pernasi fusma pe brudu fadon pe yeye taki pe bonjo beri dat we konden we onteikening omdat die nou wat toeman belang samen kaarten bakken in het programma zijn er landvernietigers voor eigen belang en we baden per nasi mangba na alle respect dat kuda ai maar gersak te met dat bepaalde sani dat die me kies uit Nederland meneer nou wat moeten we doen met taki ook toe bij in mijn programma dat aan de zomer over SACT aan de zomer maar aan de rechter en potap presi na fuster uno en puruma net te kase serieus ametaki no agertak ala tema wiki ja en wa afkatek tak tape maar ik heb het al jaar ik heb het vaker gezegd en men zit nog te slapen en dan mij schrijven daar daarom het tak baka uan cheche uno stemt op de partij sa stem jawe disi Tamara yaman lang binadesto ko jaman Tamara de politieke partij sa stem die alweer disi straf de af mensen para met actie je vooral zo straf voor toe even nog fata af disi en voor met me go fete ujima grani met me go fete Meneer Samuel, welkom terug. Ik ben erbij gekomen. Ja. Wij ondersteunen meneer Nambusi. Ja. Iemand aan beste ondersteunen naar 100%. Mee etaki, aan beste wat. Naar 100 miljoen %. Ja. Zij me doet dat hier. Voor Jesus schrijft. Want kondre zonder geschiedenis. Nou een last kondre. Met die voorbeeld over Frankrijk, over Duitsland. Zijn we met in Oloboku Janasana? We leren zo over Columbus, zo normaal leren over Suriname op zich. Atendoro. De San Sampsa. Vanaf 75, bijvoorbeeld, tot 2010 tot 2020, want 20 is 5 jaar terug. Atendoro, dit zijn dat komen in de boeken van onze kinderen op school. Ja. Oké. Hij kost money met een boek, maar digitaal, ik heb het internet. Met de lezen over de Sansamsa in een kondre, met de apomtje verstand, maar ook met de rug over wat ze dan bede, en daar paard, en noem maar op, allemaal de. Dat apoi van pres. Sang regering is go stem dat mismo zet is zo of zet zo. Migado.
Yusang itak, je behartigt belangen. Poets maar van binnenland. Je kar, je hebt leiders zijn kar, alle blakamaf konawang, maar je stemwet tegen blakamaf voor de grond naar de anu. Hallo! Was man een gezond verstand? Van je kan je dat trouwen kan je ook denken je brak of zo, maar nee. A body language heeft te maken ook toe. Naar een serieus voor een situatie. Helemaal. Het gaat serieus. En wat echte leider neemt denkvoer tegen om nadeel over een volk. John Samuel, Nangusing, Raffenberg, en alle trouwens doen in een organisatie op Sudici, bij het Surinaams volk moest stemmen. Lek alternatief. Toch? Hoe de keihard maken asandisi, dat anokan gosodor, no one increaser na man, no mag de benadeeld. Ja. Voor een dakloze, Ja. voor een pasgeboren baby, Ja. een dakloze, tot de rijkste Surinamer. Ja. No mag benadeeld in noti. En hoe contract, yo met goedeman kompoti of niet allemaal kan horen status. Maar allemaal moet je no, allemaal moet man lief no. De rechte bensman. De mij vertraktelijk naar de broekus saka de pura money. Hoe zet deze man dat er zijn? De mij vertraktelijk naar de saka de pura money. Voor paiwa ambtenaar zijn workot tranga. De mij vertragting voor bevorder man, jullie directeur of minister. Je kiest ik maar tientallen duizenden SRD. Toch je weigert voor denken aan bevordering voor een man. Je kost doen dat je vindt dat naar een partij of noem maar. Je weigert voor tekenen aan bevordering voor ons, maar zij kiest 7000 SRD. Voor het bevordering vind ik je punt van kies 9. Dat je daar 35.000 naar die takroefasie. Dat is een leiderschap. Onnaam de leider dat van nodig. Integendeel, is dat van het denken in een groep die ziet. Wel, minister moet kies minder. En een kleine man moet kies meer. Zodat de amorko doet, de minister door. Au moro brengi. Want een kleine man, au moro komt de moro gemotiveerd. Ik denk de minister kost doen. Of kost napu. Hoe leest de mooi teksten Sanskriet op papier. Ik denk dat interest doen. Met Peggy heeft de tijd daarvoor niet. Naar kleine man en doen. Daarom naar kleine man koopkracht wordt versterkt. Dus als zij van uit zijn apart. Men roept heel para op. Met heel para stem. 100% op u. Ja? En vooral op de kandidaat Samuel Raffenberg naar Kuzi. Dat was Siwasani. Dat was Sorde. Dat naar Tape Ustapo. En we worken op het. We draaien bakken. Met de sabi. En dan nog, dat ja nog bluff. We kunnen dat niet. Ja. Daarom moest het doen. Als morgen de verkiezingen waren gewonnen. Maar het duurt nog even voordat de dag daar is, mijn heer. Ja, het is vandaag alvast gezegd. Dat is belangrijk. En het is gehoord. Door, Alsjeblieft. nationaal en internationaal. Maar de realiteit dwingt mij om je te confronteren met het feit dat Suriname een systeem heeft waarbij terwijl een politieke partij komt aan de macht, dan worden de politieke loyalisten en sympathisanten Mr. Kutrobi volgens mij, maar we moeten stellen. Maar die staan op de zo'n trasamba. Ja, maar we moeten stellen Francis, waarbij politieke loyalisten, want we zijn live nu, waarbij politieke loyalisten en politieke sympathisanten worden geaccommodeerd. Zakenlieden enzovoort. Stel je nou kies je een optie voor Roko in een coalitie voor Chara contre Waka. Ligado. Paju o doorbreken aan dat mi wajere tide tap cultuur TV a juru di saude no de tapadedisi. Fa unu e denki voor doorbreken aan dat want ano ma kritisch aan. Nee, merk op Sami doet dat. Nou, de partner. Dat moet maar zo begrip. Aki, dat zaken. Maar mi weigeren wat tu sani ba. En men is al na wang maar zo dat Oké. En het drama nog kan, is nog kan. Klaar, respect. Oké. Kami ang tapo. Ja. Inay kampanye voeren. Matano no kulong po din na per. Anak tu kung piging po pwede o nung chiso op matala po pwede kung saka kung kingwin na per. Ito tanto bigito din sma
nataki one party sa o comprar ang apetang pangatang na tuwan kung sila pitch ta atan ne Europa na may ori want to di po dake ori e po dake pakala de mang pangay to resulta ko na dangan din cost on the sun uwang kuno sap na ngawno pabasa ko yubal lang Ja. yubal lang duursam ka so butak weer duken Ja. if itu na kalibere from that itu jato ala wala na itatak proyek mang ulibin proyek kung sa batori dan ano ang problem kung sa safe sa des madrabe ma uner kis ki want it team pe we te kis malekle kana o we orders ma ko leke daram yoshi opto uno danga santa ki be fobit mi jiwan so tamen mi TV ko mix up no mine do santa on that mala speki di atituasi pe de mi no ko make sure na santa Okay. se le problem ang abuwe tuwadeng na tidak wantak untuk ang partner san dinang adi so sandati lekfa ya taki prensa family man san da mo chis problema o no da no eta ko ya so da kita Utakel ide, Yeah. 100% upramisen, 100% upramisen. Madi sa punta Wantra sansa mo sabi pawo pakatori dat an, wantra pidi problema bofru di sine nya wande. Pa wo los a IMF problem, alleen money problem fu sana sastanande no de, want niere money rente no e los af, schulte komoro biti day. Uno leki matarasame werkt met hem tak over ouro of jonge tegen over politiek, maar over de kwaliteit, naar inzet, naar wani, naar doorzetting. Maar van uno het denk ik programmatori dat we hebben nieuwe economisch-financiële instellingen door Santoki Brunswijk in het leven geroepen, in het geheim of niet, in Suriname, die gelden van groot geldbezitters, ik chargeer een beetje, beschermen. Hoe gaan jullie dat doen? Favo tackle een probleem, DC. Het is geen klein probleem. Oké. Moet dat one zijn. En bijvoorbeeld zie, dit is mijn onderschatten zijn. Dit is nou af den bewijs dat u stap zou ik doen. Dit controle money. No organisatie. Na mopo. Na bepaalde maatregelen die kan horen niet bij onder je nekje. Maar de controle money. Altijd wat oplossing dit. Utaki. Maar someone takan. Kijk hoe door dat bijvoorbeeld ook is presidentschap. Kijk wat bemiddel voor je bemiddeling op boom. In maatregelen. Je moet onderzoek. Aan monetaarlening. Hoe is het gebruikt? Wat stel je op een bepaalde transparantie over het dossier? Dat je go bemiddeling aan naar de organisaties aan lid new money. Ja. Dan pas ook aan een middenweg. Voor vertraagprocessen. Of voor regeling. Voor toch een campagne. Maar bakar toro ben je bemiddel opnieuw. En het treft naar de onderzoek zij pleegt. In die tussentijd, nou me mag je het soort. Kijk. Nou, even. Omdat men die een argument. Ja. En de collega's ook die een argument. Met zijn Maar we staan gewoon tijd nodig. Tijdens je doe je onderzoek. Bij dit go, bij dat go. Waarvoor is het gebruikt? Want omdat sta je tijdens je doet dat niet, je rent en lopen op. En in een vergeten bij de man goed bestuur staat. Alle mensen jagen contract tot schuld is stort. Dus dat we nog vergeten. Het is zo mooi. Met de mekanisme oude Ama timing John de Masante money de nam stroto de dem sendenga also. Ala dat is op samay bedoel. Is er nou met money dit kan. Maar het hoge wordt het gevallen, meneer Samuel, want dat wilde ik weten. Smam stroto. Oké, als Op jullie de dus... zoek moet komen. Oké. Smam stroto moet stroto. Meka staan. Ja. Langs van 5 SRD. Ja. Je moet het verantwoorden. Toch betalen. Maar na bedragen. Onverantwoordelijk omdat naar je ego mee kan staan. Omdat je nog lockdown kan zien. Of je nog lockdown. Dat je nog tekent aan contract in Vlaams belang. Dan jouw anexa moet je opgesloten worden. En ben je niet geschikt voor het vak. Want we staan wel mensen aan dat Odi Amadoro kantoor. Ja. Lang die kantoor. Moet je je werk doen.
Maar ik nou yung sorry mo voor door ang magkong, kaya mapakatat man sorry. Dit is een privé aangelegenheid. If someone tayi, kapag gamit dati, de gevestigde politicus, de makkelijk oplossing nog din naman trati. Na de wa ang mga oplossing. Isang soort oplossing de abi? Oplossing, voor telkens putin in een doofpot, voor ding no musoroto. Wel, met nieuws makong, met kusoroto dem chinso ook. Want like familia, bigos don't have me fufuru. A man zou dek me, na you sa, maar mim soroto. Oké, Manata. De wisseling van de wacht op 25 mei 2025. We weten dat er in Suriname op die momenten alle commissarissen naar huis gestuurd worden. Alle ministers, niet alle directeuren, maar velen onder de directeuren en dergelijke. Goede krachten. Hoe denkt Opsu hierover? Even kiesregeermandaat, meneer Samuel, meneer Naputi, meneer Ravenberg, meneer Naputi. Even kiezen regeermandaat voor afvolk. Hoe denkt Katori dat die? Gaan alle commissarissen weg? Voor pakken ze dat aan? Het is geen kleinigheid. En deze is een vraag die ik aan alle politieke partijen stel. Nee, ik denk dat op de eerste plaats gaat het om hoe heeft de persoon zich geprofileerd? Hoe heeft hij gefunctioneerd? Wat is de achtergrond qua denkniveau? Right man on the right place? Right man, if je dit abang, ik doe een goede job, je know, een probleem. Nu is de minister van Binnenlandse Zaken een man voor wie ik een bepaalde sympathie heb. Meneer nee, ik bedoel de OW, sorry, neemt je me niet kwalijk. Noor Mohammed. Die heeft zijn best gedaan om Op welk niveau is hij het? heeft bijvoorbeeld gezorgd voor digitalisering van zijn ministerie, geen kleinigheid. Om gedigitaliseerd. Wat heeft Heb je zijn app niet? Hij heeft ervoor gezorgd dat hij met het volk kan communiceren. Je kan hem via zijn app kan je problemen in buurten. zijn En persoonlijke? nou, hij heeft het gemaakt voor het volk. Iedereen is van harte welkom. Ik zit er ook op. Om problemen aan te kaarten. Complimenten daarvoor, want daar moeten we. U gaat toch eerlijk de vergissing in, mijn heren? Ik heb wel toch een opmerking over dat van de DC's die naar huis moeten. En je moet het duidelijk weten. Er zitten verschillende kwaliteiten en competenties en hoe noem je het, IQ of niveaus hier, maar niet dat alleen, ervaringen ook. Wij weten dat binnen politiek bij machtovername, wat het volk gegeven is, mandaatovername. Ik wil het niet eens macht noemen, want de mens heeft geen macht. Ze denken dat ze macht hebben. Alleen God heeft macht. Mandaat. Daar heb je de politieke en het bestuurlijke. De politieke moet naar huis, want dan gaat hij sowieso jouw werk verhinderen. Maar het bestuurlijke stuur je niet naar huis. Het bestuurlijke zijn de mensen die daar zijn, die de dagelijkse taken uitvoeren. En maakt niet uit van welke partij de persoon is. De persoon werkt goed, moet de persoon aanblijven om door te gaan. Je schuift op om jezelf in een andere tenue te kleden, om het werk te belemmeren. Vaak gaan wij wel gepaste maatregelen treffen. Of om je tot orde te roepen. Hey, luister, het gaat om Suriname. Het gaat niet om Nankosi. Het gaat niet om Palu. Het gaat niet om Nieuwe Wit SDU. Noem maar op. Het gaat om Suriname. Ben je ready met dit te doen? Gaan we door. Ben je niet ready? Dan moet je netjes bedanken. Zo gaat het aan. En ben je ook competent genoeg als neutraal mens? Je bent zelf in een bedrijf, een particulier bedrijf. Maar je hebt de kwaliteiten om de staat Suriname te ondersteunen door middel van een indienstname of contract. Word je ook gevraagd om je bijdrage te leveren. Zo gaan we het aanpakken. Waarvan akte? Meneer Naputi. Ik wil er toch ingaan op het voordeel dat jullie doen. Ja, dat is van. Misschien ongelukkig genoemd. Waarom? Want een app produceren vandaag de dag. Ik kan iemand van de middelbare school. U bent niet live op televisie, maar wat u zegt. We hebben echt talenten hier die dat kunnen. Ja, En
En een minister moet uitdragen wat het volk inderdaad van hem wil en hoe het volk naar hem wil kijken en het respect voor wil brengen. En ik denk dat als u een paar jaar terug gaat, dan weet u hoe de minister is gestaan. En hij heeft nooit Excuses afgekomen. Nooit. die enforcement hoor. Oké, prima. Duidelijk. U heeft de vraag is gesteld en u heeft het beantwoord. Mijn heer, wat vindt u, praat u met uw volk, internationaal en nationaal, van het niveau van de Nationale Assemblée? En wat gaat u daaraan doen als u regeermandaat krijgt? Ik weet niet waar ik moet beginnen. Dat is het probleem. Want als je kijkt waar het niveau is gegaan, nu van het DNA van 20 jaar terug. 25 praat ik over Kruisland tijd, Rogers tijd. Nunca, no? Nooit meer. Playfair. Toch? Wilt u terug naar die tijd? Wilt u dat niveau terughalen? Ik wil terug naar die tijd. Dat was top. Ja. Top discussie. Ja. Elke DNA-lid. De waar we kan tak desani. Maar gisteren nog eens de fractievoorzitter en tak en mijn boven. En dat is wat ik eigenlijk bedoelde aan het begin van het programma. Als je twee blokken hebt die elkaar afwisselen, dan krijg je geen nieuwe, hoe zou ik zeggen, fight. Toch? De mensen kennen elkaar, weten hoe ze elkaar in de assemblee moeten communiceren. Het is geen kiek meer. Daarom moet je, want kijk, de periode waar we was er een omwenteling, was een totaal nieuwe situatie. Toch? En het boeide het volk ook om te weten van, gaan we inderdaad een andere richting op. En inderdaad, ik was 25 jaar. Maar sabi boei me, die ben loga of zo, maar doordat er geen nieuwe fight is in politiek voeren. Dat willen we terugbrengen. Ja. We gaan zoeken naar het eind van dit vraaggesprek. Meneer Nakoesing, meneer Samuels en meneer Ravenberg. Toch moet ik u vragen. Komen de verkiezingen op 25 mei 2025? Ja of nee? Die zijn gekomen. Die moeten komen. Moeten komen. Dat weet je niet. Ik weet waarom niet dat. Want ik heb het ook vaker in mijn leven. En ik volg u goed. En ik stel van, wij moeten als politieke partij, en vooral die in de oppositie zijn, moeten waken voor een aantal dingen die gebeuren. Er worden scenario's opgesteld. En niet zomaar scenario's. En men zoekt alle soort systemen toch, om dat ding te verschuiven. Dat was een van die dingen toch van de centrale bank. Je zei, wat is je wat om aan het takken, de massa is dat. Maar er zijn een aantal scenario's die worden ingezet. En het zijn 3 of 4 scenario D. Maar de politieke partijen die de oppositie zijn, en ook een paar in de coalitie, als ze denken wanneer ze wijn drinken in de DNA, en wanneer ze naar het buitenland gaan, dan eten ze steak, toch? En met barbecue, dan lopen ze in Miami of in Panama, want daar zijn ze broer en zus, toch? Want dat gebeurt er ook. Zij jullie bagollen, ik ga gewoon een stukje konjaja. Is dat niet toch? Hij mag van wat kunnen, een vis voor kunnen. Ik vind dat 3 voor kunnen. In YouTube. Mijn potat dochter. Maar je oppositie, maar put me dochter. Na gezondheidszorg. Dat moet me voor. Is dat niet toch? Dat zou dingen worden gezegd en gedaan. Toch? Dus de scenario's om terug te komen. Want toen mag oppositie deed. Kan nee. Want het scenario is dit. Want ze hadden mij vergeten. Het gaat om veel. Het gaat om macht. Het gaat om goud. En mensen houden van ordening. En Uno zei Jopo. Dat vond ik zo. Eigenlijk vind ik het jammer dat de politieke partijen dat niet begrijpen. Dat we een eenheid willen hebben met een aantal partijen. Maar wanneer politieke partijen zijn die ook een agenda hebben.
En die één, ze hebben 3 agenda. En wanneer ik dingen zeg, dan worden mensen boos. Toch? Want je ziet duidelijk, gisteren met de kwantum, met de dit is voor agenda, allemaal 3 versie. Duidelijk. Wat ik ook had gezegd, een keertje kennen, die meneer Samson, dan is je man die zien. Oh, zeer uno. Hij was een president. Bernardon. Ik kan interviewen, maar het wel eens toe. Meneer Gilmore staat in van me. Gilmore staat. Achter man. Alles wat ik heb gezegd is uitgekomen. Ja. Wat ik ook zeg van, als er een volle optie is, dus if you want to er een kopboek, dan stem optie. Oké, het niveau van de Nationale Assemblée in Suriname is volgens de heren van Opsu, de heren Ravenberg, Nankoesing en Samuel toe aan een upgrading. Ze zijn niet 5.2. Ze zijn niet 5. Ja, ze zijn 5.2. Oké, Ze gaan naar 4.8, dan gaan ze naar 5.2. Dat is hun cijfer. ja. 4 jaar. Wat gaan jullie doen als jullie regeermandaat krijgen met het onderwijs? Wat vinden jullie van het onderwijs vandaag de dag? Ja, dus wij vinden dat het onderwijs sowieso een behoorlijke, zal ik zeggen, vernieuwing nodig heeft. En het is niet alleen op hoger niveau, vanaf het lager onderwijs. We moeten echt eraan gaan denken op het curriculum zoals het nu is, als we het moeten handhaven. Omdat we veel van hetzelfde produceren. We moeten ook ophouden om een negatieve lading te geven aan leerlingen van het lager technisch onderwijs. Want nu zien we met local content hoe dat ons net. Ik denk dat zelf je meer incentives moet geven aan opleidingen waar je technisch begaafde en talentvolle zeg maar, medewerkers voor de toekomst kan afleveren. En we moeten erop toezien dat vanaf zeg maar, de middelbare school, dat we erop toezien dat er niet veel drop-outs zijn. Oké, Ja? ja. Het drop-out probleem dat we hebben, dat moeten we inderdaad oplossen. Nu zitten we met het probleem dat we een vrij hoog percentage hebben, maar korttermijn oplossing die bijvoorbeeld je voor deze groep zou kunnen bedenken, is om ze snel in beroepsgerichte richtingen te stuwen. We hebben in termen van diversificatie keuze bij wijze van praten in de landbouwstem alvast een optie geven, zodat we deze mensen niet verliezen. Want de eerstkomende 5 jaar zitten we inderdaad met het vraagstuk van drop-out en jonge Surinamers die niet direct employ kunnen vinden, omdat ze niet, zeg maar, die kennis en Ik heb 2 slotvragen. Mijn eerste slotvraag lijkt op die vraag van daarnet, onderwijs. Maar een ander probleem is namelijk ook gezondheidszorg. Wat is het plan, het idee van deze heren, de heren Ravenberg, Nankoesing en Samuel, over onze gezondheidszorg? Is het goed? Ik had ene meneer Del Prado gesproken en zegt Suriname heeft geen gezondheidszorg, maar hij had het een naam gegeven en het is een arts. Wisranang. Optie. Is er een plan om onze gezondheidszorg goed te krijgen, als het niet goed is? Dus wij als optie met alle politieke partijen, we hebben ons partijprogramma bij elkaar gebracht. En we matchen al zo'n beetje waar we met onze speerpunten van gezondheidszorg moeten gaan. Het wordt nu door ons team uitgewerkt, toch? En ik denk dat wij daarmee gaan uitkomen, heel binnenkort. Toch? En de mensen moeten ons gewoon volgen op de page, op de YouTube. En daar gaan we onze speerpunten goed uitleggen van hoe wij als optie gezondheidszorg zien, onderwijs zien, jong ondernemerschap, ook niet te vergeten de ouderenzorg, toch? Want daar is er heel weinig aandacht voor. Dat is eigenlijk is te verwaarlozen. Als je naar de instituten gaat en naar de organisaties gaat,
Je schaamt je dood als jonge Surinamer. Maar wat moet ik? Eigenlijk ben je bang eigenlijk om in Suriname oud te worden. Toch? Maar ik zeg van, er is een optie. Toch? En ik zeg van, geef optie de kans. En blijf jullie volgen. Als u goede gelegenheid, wanneer wij zo ver zijn. We hebben het al, maar we moeten met ons, ik denk dat al onze voorzitters bij elkaar gaan komen en zeggen van, dit is het punt, we hebben iemand die dat gaat uitleggen. Er zijn een heel een aantal mensen in de politieke partij waar we eigenlijk samen met onze speerpunten zeker komende week met een aantal gaan uitkomen. Ja. Maar de verborgen is dus Wat in elk geval waar we niet aan gaan meewerken, als we praten over gezondheidszorg, is die verkapte privatisering van die zorg, waardoor daar breder brengen. Want we hebben recentelijk gehoord dat er een verkiezingen wordt opgericht. We hebben niet eens een goed inzicht in die gezondheidszorg, we beginnen die te privatiseren. En dat gaat maken dat zorg oneerlijke concurrentie te doen zal hebben. En het zullen de mensen zijn die het net niet hebben om die zorg te betalen die we daarvan gaan worden. Dat gaan we sowieso bestrijden. En we gaan in elk geval ons hard voor maken dat de preventieve zorg beter gestructureerd wordt, waardoor we niet te veel naar verhouding in elk geval redelijke financiering van zeg maar curatieve zorg en andere kunnen organiseren. Ja. Mijn slotvraag, heer. En ik kijk dan naar meneer Nankouzien. De meest bekende klokkenluider van Suriname. Dat zegt u, Gelooft u me. Het rebel. Twee jonge mannen die hebben het gepresteerd om de afgelopen 4+ jaar ontzettend veel kritiek te leveren op de televisie, vooral ook op Kulturu TV en andere televisiestations over kritiek op de regering van Toki Brunswijk, Dada en Dodo. Een van deze heren is dankzij onze afgestofte muilkorfwet, of Surinames afgestofte muilkorfwet, vandaag zich moeten melden bij de politie wegens het beledigen van de president. Schijnbaar heeft hij krachttermen gebruikt en hij heeft gezegd, ik heb de president zijn naam niet genoemd, ik heb gezegd pres. Heren, mocht dit volk uw regeermandaat geven, hoe zit het in uw ideologie met de, hoe noemen ze dat? Persvrijheid, vrijheid van meningsuiting. Hoe staat u daarin? Ik heb dat niet hier, maar als Vertelt u het mij, want de kijkers die hebben het ook niet voor zich. we zijn gestoeld op een liberale ideologie, waarbij we zeggen de mensen staan centraal en de gelegenheid krijgen om alle vormen zijn of haar mening te uiten, zolang dat maar past binnen wat natuurlijk die moeilijke grens. Dus we moeten in elk geval niet aan meewerken dat het misbruik wordt gemaakt van de vrijheidsmeningsuiting. Ja, maar voor de rest, net wat u zegt, ik beluister ook door en daar. Ik zou eerder de jongens dan betrokken en vragen van, leg me morgen uit dit net dan de politie op sturen. Want dat is inderdaad. Maar het geeft een beetje zwakte aan, toch? En dat was het verschil met meneer Bouterse toen. Maar ik kan helemaal contact doen, maar dat is een probleem. Bij mij met Wafel. Bij deze president zie je het niet zo sterk. Die man probeert direct op te sluiten. Ik ben een aantal keren ook naar politie geweest. Je doet bepaalde uitlachtingen, je leert eruit. Je moet zeggen naar mijn mening en al die dingen. Maar wat men ook niet moet vergeten, men moet ook letten, en dat is voor iedere
persoon die klokkenluider of activist. We moeten weten dat we met een regering nu zitten, toch, die heel anders denken is. De massa toont dat weer. En de man zei, ik denk dat je aan kan maar dat je met kariko. Is dat ook niet wat ik op play, dat mensen kieuwen aan dat je gewoon je, nou, dat is een probleem. Is dat toch? Maar ko taki, toch? Sta, o in een mafia, o de mij weer in, no? Toch? Leiderschap. Moet je ook dit leiderschap kunnen tonen. En het is zo man, of je denkt te kama pot dape, of te amai go sukwa roko je dupera, maar dat is waar, no era maar kosmi. Dan no roko, en dat is een verschil voor leiderschap. Dus leider na een leider, dus je no, je kan takken, maar karina mag takken dat dat cultuur die me voorzichtig is, zodat je dit zo gedenken. Betekent wat cultuur, dan gaan we dat cultuur tegen, dan kan je president, kon je chocolade maken. Oké. Minha opmerking op doen. Ja. Totdat hij is dat mi taken altijd. Politiek siki a kondre. Dan ook is politiek siki a kondre siki a volk. Dan een politiek zelf moest doen in best. Om een jara volk go in een bepaalde. En natuurlijk, no one's man mag kost no one's man. Met de president, no one's man kost niet. Met de minister, no one's man kost niet. Maar dat de mij vergeten dat er was donderdag. Wees nou wat er allemaal bij doen vooraf. Maar no frustrera volk. If je frustrera volk, you know, man tapen mofo. At sansa af volk. O taki, a burger o taka moment dat die. Nee, na beste zijn is aan mijn hart kloppen en komt tot rust. Dus om de eerlijk, we vergeten dat we libisme zo lezen en te doen een functie. Mina mama niet wel lezen, maar actie met dat. Wie bent u? Dat ik ben, meneer Samuel. Nee, u bent iets anders. Met dat, waarom zegt u dat? En omdat altijd te taki, alle punten zou je aan. Weet je te antwoorden, hoe kunnen we praten? Met dat zijn je titel. Met dat mijn titel is mens. Maar dat mee, aan dat me bedoel, met zo'n contrast. Met dat, oh, mijn functie. Ik ben diplomaat. Bedoel ik. Maar wat ben ik? Wat is mijn titel? Mens. Dus we vergeten dat de mina president of mina minister. Amang sa no preti, na libisma en na soms kan de na import niet dapen. Dan moet stukop sorota man nee, karaman kon dat. Omdat soms bepaalde is mijn kosia. En dan nou een beetje verstand van als ik dat na lok toe. Dat ik karaman ko, die leggen maar uit. Dan mi wat is mijn kosia persoon man de soms. Omdat dat man kon begrijpen als ik. Maar de ook go drapen. We taken in elkaar. Dan go dat de zetten de siko. Dan heb ik zet het scoren. Maar ik dacht, met dorp ba. Wel een dorp je na 5 jaar. Maar libi na soms 100 jaar. Dus in een 5 jaar. Zij je nog gedaan hebben. Dat volk die jagiu. Dat kan nooit meer in komen. Dat is wegi asani nou. Hoe kon je afvallen? Je wordt op 5 jaar. Je liba na volk dat moet er niet voor 100 jaar. Dat president zei vergeten. A president na ba touch na nga follow. Ja. Dada na nga dodo Ja. mi uno so. Ja. Ude na woyo, Ja. ude alade in a system. Maar president denkt dat de walis ago koiri in a duty na ma ba touch na nga follow. Dus dada nga dodo sa abdesani, maar de ma ba touch na nga follow. De ma yere alade kani omes mano ki yan brede, kani omes mano apa money fu bay datra costa trama brel broko. Another sa dus a touch na nga libisma. A president is to abi. Kasi no kango, jij ziet arki de boy dat het yo ujim informatie bigado flora. Biga omes pa na yan brede. Omes chine was corona pe. President na sabi amas do ne toran. Dama pa tu minister. Senya hedi chome na nga pami. Dane mai bastata kana shimen. Ya poti moxi meti jimi. No poti fura na si minister ko pai. Afalati ko pai. Na touch mo de wani si. Sa touch na mas masabi ki mate na flora. Ano siya, brede te want ang mango suko inesaka. Dat yung mikado. Heb ik nog een 50 gulden? Ben God een 5 gulden? Mevrouw buurvrouw po mano. Oké. Buurvrouw, je kies wel 5 gulden dala kera. Ben go ba kasi no hop chi brede pe pichi was koro. Precies no abe. Ano ka nooit, ano ka abe? Heren, Sa minuten.
Ik ga u bedanken. U heeft uw zegje gedaan. Bedankt. Ik vond het fantastisch om u te mogen spreken. U bent een voorstander van een vrije meningsuiting, maar wel met restricties. Met respect. Met Respect. Ik laat de restricties vallen. Ja, Respect. Oké. Met respect. Ja. Met respect. Met respect. Ik ga u bedanken. Maar ik wil u eerst vragen om na te denken over de eerste vraag die ik de volgende keer zal stellen. En dat heeft te maken met regulering van onze goudsector. Maar die vraag houdt u bij mij te goed. Ze zijn al beantwoord, maar we wachten op uw komst. Laat mij namens de heer Kulturu TV en de kijkers bedanken. En ik wil graag de comments zien. Mijn appnummer is ook op mijn Facebook een optie. Dus ik van Tande verkeerd. Bij Kopa, sorry. Ja. Het was niet goed, maar ik wil iedereen bedanken van Kulturu TV. Al mijn volgers wil ik bedanken. En zonder jullie waren we ook niet hier. Ja. En wat is het appnummer? 74 13.000. 74 13.000. Meneer Ravenberg, dank u wel. Heel veel succes namens alle kijkers van Kulturu TV. Meneer Nakuzin, Hartelijk dank. meneer Samuel. Ik dank ook de kijkers van Kulturu TV. Laten ze delen en laten ze meer volgen en blijven volgen vooral. Want loyaliteit duurt lang en het is altijd een goede beloning. Kijk eens aan. Dankjewel. Kijkers, dames en heren. Ik ga u bedanken voor het willen kijken vandaag weer naar de talkshow Tagnami. Praat met mij. Talk to me. Ik vond het geweldig om weer bij u in de huiskamer te mogen zijn. Of in de auto, in de keuken, in de slaapkamer. Waar u zich ook mogen bevinden in de tuin. It doesn't matter. Met dank aan Myrtle Palm. Met dank aan de heren in de studio in Nederland. Zeg ik tot de volgende keer. Untambo en spreid lobby. Dit was Kulturu TV aan station Penoiti, Unele. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de politiek. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan.